Ja, lieve mensen, ik ga niet meer zo vaak live in de avond. Aangezien er overdag ook genoeg te doen is. Ik heb ook 2 dagen even wat proberen wat rust te nemen, hoe moeilijk dat soms is. En dan ben ik hier bij een school, want ik ben hier bij het Hilton Hotel. En daar verderop is een speciale locatie waar ik zo naartoe loop om een speech te geven, kort even. En dan kom ik deze kunst tegen. Hier zit een school, basisschool, in de Apollo-laan. En dan zie ik hier een afbeelding. Toch best wel raar waar hun de handjes hebben gehouden. En dan zie ik hier een gezicht van een duidelijk angstig persoon wiens hand op de mond wordt gehouden. Ik zie hier, ja, hoe je het wil interpreteren weet ik niet, schoenen, rode schoentjes. En aan de andere kant wordt ook raar gekeken, het één oog. En wordt een hand ook gehouden voor het oog van deze persoon. Ja, symboliek zou je zeggen van misbruik, geweld en de illuminatie. En natuurlijk weer op een speciale plek bij een kinderschool, basisschool. Dus best wel vreemd allemaal weer wat hier te zien is. Ook de duivelhoorntjes daar op het hoofd te zien. Ja, zo hoef je alleen maar een beetje om je heen te kijken in Amsterdam of op meerdere plekken trouwens. En je ziet van allerlei absurde dingen. En hier een hele Franse tekst voor de mensen die dat kunnen ontcijferen wat het allemaal betekent. Nou, ik ben hier bij het Hilton Hotel. Zoals jullie misschien nog herinneren, is hier ooit een bekend persoon naar beneden gevallen of gesprongen. Ja, je weet niet meer wat je moet geloven in deze tijd. Herman Brood, iemand die ja, wel een afscheidsbriefje bij zich had. Daarom zou je dan kunnen zeggen, ja, het was zelfmoord, het is duidelijk. Maar tegenwoordig, ik weet het allemaal niet meer. In ieder geval, hij is overleden hier. Schokkende gebeurtenis. Daar verderop is een bijzondere locatie waar ik even wat woorden aan vuil wil maken. Hier hebben we ook de Europese Unie-vlag, de Nederlandse vlag, de Amsterdamse vlag en de vlag van het Hilton. Morgen gaan we naar Den Haag toe. Ik heb er heel veel zin in. Ik vind het ook heel bijzonder dat we langs de ambassades gaan lopen van Rusland en Oekraïne en het Vredespaleis, wat volgens sommigen heel belangrijk paleis is, heel belangrijk gebouw is. Waar ook wetten worden ondertekend van de Verenigde Naties. Dus wereldwijd is het een heel belangrijk gebouw. En dat zie je ook wel aan de beveiliging. Hangen overal camera's, overal hekken. Je komt niet zomaar binnen. Je kan er ook niet protesteren voor de deur. Dan wordt er meteen een hele paniek gecreëerd. Maar ja, waarom zou je het Vredespaleis willen noemen? Als we toch in een wereld leven waarin vrede op alle mogelijke manieren onmogelijk wordt gemaakt. Kijk, daar heb je mijn grote vrienden weer. Dus morgen Worldwide Demo. Ik vind het altijd natuurlijk, je wil protesteren met je eigen bevolking, met je eigen mensen. Maar ik vind het ook altijd mooi als er een wereldwijd protest is op meerdere plekken tegelijk. Met dezelfde problematiek, dezelfde thema's die worden aangekaart. Daar ben ik persoonlijk wel heel enthousiast over. Ook in de zin van spirituele kracht die je daarmee in de hele wereld brengt. Gebeden, saamhorigheid, eenheid. Ja, daar word ik wel heel warm van. En ik denk dat dat ook zeker veel energetische kracht heeft. En wat zijn de thema's? Ja, wereldwijd vrede. Het gaat om gewoon vrede, maar ook om de vaccinatieschade. Die natuurlijk in steeds meer nieuwsberichten naar buiten komt. Alleen, ja, wie zal het moeten erkennen? Het WHO zou het moeten erkennen. Het RIVM zou het moeten erkennen. De overheid zou het moeten erkennen. De media zou het moeten erkennen. En zolang dat niet gebeurt, heb ik ook geen reden om daar gerust op te zijn. En kijk waar ik ben, mensen. Bilderberg Garden Hotel. Ik heb er al een rondje omheen gelopen, wat foto's gemaakt. Mooi, blauwe lichten hier. Tegenovergestelde van de Red Light District. Blauw is mijn lievelingskleur. Dus. Allemaal behoorlijk mooie auto's hier voor de deur. Ook opvallend waar ik achter ben gekomen dat ook het Belgische consulaat hier zit. Daarom dat ook de Belgische vlag hier hangt. Ben niet naar binnen gegaan, want tot zover
respecteer ik natuurlijk ook hun zelfstandigheid. Dit is natuurlijk niet de Bilderberggroep waar we nu mee te maken hebben in Portugal. Wat toch tot vele mensen een keer moet gaan doordringen waar ze mee bezig zijn. Het waait hier nogal hard, moet ik zeggen. Dus ik zoek even een plekje waar ik mezelf kan filmen en even wat woorden kan wijden aan de Bilderberggroep. Waar ik al jaren van op de hoogte ben. Ver voor corona. En vandaag nog weer erachter ben gekomen dat Prins Bernhard een van de oprichters is. Samen met Rockefellers, Europese Unie. Is daar ook in belangrijk naar voren gebracht. Ik heb nog een beetje pijn aan mijn oog, dus dan weten jullie dat. Bilderberggroep mensen. En dan, als je dan beseft, we hebben Davos, we hebben het WEF, we hebben zoveel clubjes wereldwijd. Allemaal clubjes, het Vaticaan. Er worden zoveel geheime vergaderingen gebezigd, ook voordat de coronapandemie uitbrak. Maar heel makkelijk is het door de media weggeschoven dat wij complotdenkers zijn. Terwijl... Laten we nog een keer naar het woord complot kijken. Wat betekent het eigenlijk? Samenzwering, geheime afspraken. Hè, wat je ook kan zeggen van kartelvorming, wat je ook bij de multinationals ziet. Dat ze allemaal profiteren wanneer de prijzen omhoog gaan. Dus zodat ze allemaal tegelijk de prijzen omhoog doen, worden ze daar zelf stinkend rijk van. Terwijl wij allemaal de dupe daarvan zijn. Nou, wat we ook weten van BlackRock en die andere grote investeringsmaatschappijen. Dat zij alle bedrijven wereldwijd eigenlijk in hun macht hebben. En dat ze dus ook alles kunnen doen wat ze willen. En dat ze zelf ervoor zorgen dat de media hun nooit aanvalt of openbaart. En dat inflatie is er helemaal niet. Het is een gekozen inflatie. Het is allemaal een keuze om ons de zakken leeg te kloppen. En zoveel faillissementen door corona, nu door de gas- en lichtcrisis. Het is allemaal gecreëerde crisissen, net als 9-11 wat gecreëerd was. En wat bespreken ze vandaag bij de Bilderberggroep? Wat bespreken ze de komende dagen in Lissabon? Daarom ben ik even hier gaan kijken. He, ik word ook gefilmd natuurlijk. Dat is allemaal best normaal tegenwoordig. Maar daarvoor kom ik ook morgen naar Den Haag. Want het is gewoon kotsmisselijk maken dat wij complotdenkers worden genoemd. Of wappies. He, je mag het ook als geuzennaam gebruiken voor mij. Dat doe ik zelf ook. Terwijl wij juist met feiten komen. Is het democratisch dat onze president en dan de vicepresident mevrouw Kaag naar Lissabon gaan om geheime besprekingen te doen met allemaal invloedrijke mensen over de hele wereld. En vooral dan uit de westerse wereld. En het mag niet openbaar komen, het is een geheimhoudingsplicht. Nee, dat is niet democratisch en dat is ook een gevaar voor de democratie. Wat daar nog überhaupt van klopt. Als je naar Nederland kijkt hoe dat functioneert. Maar... wat kunnen we daartegen doen? Want als wij proberen samen te werken, als wij een samenzwering tegen de overheid willen doen, ik hoor een klik, dan is de wereld te klein. En dan zeggen ze, verbod op samenscholing, terroristische organisatie, er worden plannen gesmeed voor een revolutie. Dan worden wij geframed, dat wij gewelddadige groeperingen zijn. Ik noem even geen naam, maar in coronatijd heb ik dit allemaal voorbij zien komen. Dan wordt er gezegd door de AIVD dat het gevaarlijk is dat de 100.000 mensen die geloven in een gevaarlijke, kwaadaardige elite, dat ze misschien als ze in handen komen van verkeerde leiders over kunnen gaan tot geweld. Terwijl wij juist zoveel geweld incasseerden op onze vreedzame acties en protesten. Dus ik vind het schokkend en ik zal het nooit accepteren. Ik zal echt nooit accepteren dat dit allemaal gebeurt. Zo'n Bilderberggroep of Davos of World Economic Forum. Hè, wie zien we weer lopen bij de Bilderberg? Harari, wat zegt dan die man? De tijd van vrije wil is voorbij. We gaan allemaal in het digitale tijdperk. Technocratie en we worden allemaal afgestemd op kunstmatige intelligentie. Mensen hebben niks te willen. Ze hebben ons te gehoorzamen. Want wij hebben hier niet voor gekozen. Het is de vierde industriële revolutie. En wat zeggen ze nu? De AI-revolutie was gisteren ook in het programma van Jinek. Half uur lang werd er volop promotie gemaakt voor AI. Artificial Intelligence, kunstmatige intelligentie. Wat gewoon de duivel is. Want ik ga er niet omheen draaien, mensen. AI is de duivel. Want de duivel kan niet vrij werken. Dus werkt hij via de technologie. De duivel kan niet vrij werken.
Dus werkt hij in het onzichtbare, met verborgen namen. Afgoden noemen ze dat, of entiteiten, hoe je het ook wil noemen, gevallen engelen die onder ons zijn. Waar ik al genoeg mee te maken heb gehad in mijn leven. Voodoo-achtige dingen, winti dingen, hekserij, tovenarij, wicca, hoe je het ook wil noemen. Maar dit is een en al satanisme, een en al demonie. En hier worden weer nieuwe afspraken gemaakt. Over die AI. Hoe gaan we. En wat zei Harari nu, zag ik vandaag in de video. Er zijn te veel mensen, useless people. We moeten van de useless people af. Hoe willen ze dat doen? Daarom hebben ze het vaccin natuurlijk gebruikt. Daarom vergiftigen ze de lucht. Daarom geven ze overal straling. Via overal masten die overal maar komen. Het is deels crowd control. Het is deels voor surveillance. Maar het is ook gewoon om mensen dood te bestralen. Straling is gewoon bewezen ziekmakend. Op heel veel manieren. En het geeft ook heel veel anxieties. Daar heb ik persoonlijk ook last van. Dus we hebben te maken met agenda's. Heel veel mensen kennen de agenda's. Maar vraag je eens af. En dat kan ik ook op me nemen. Waarom de oppositiepartijen in Nederland, hè, van de Tweede en Eerste Kamer, hier nu niet keihard met de vuist door de tafel slaan, terwijl dit al zo lang speelt. Davos, WEF, nu hebben we WHO, wat heel veel inmenging geeft, Europese Unie, Verenigde Naties, Bilderberg. Als jij echt de oppositiepartij bent, dan zal je aan de klok luiden, dan zal je aan de bel rinkelen en zeggen, sorry, maar dit is antidemocratisch, dus jullie spelen vals en jullie zijn strafbaar bezig. Je kan niet ergens naartoe gaan en daar in het geheim hele belangrijke vergaderingen houden. Waarover? Een nieuwe pandemie, escalatie van de Oekraïneoorlog, AI, hongersnood, vluchtelingencrisis. Geloof me, het zal nooit in jou en mijn voordeel zijn wat ze daar bespreken. Digitale euro, digitalisme, Europees vaccinatiepaspoort, Europees paspoort, internetpaspoort. Het zal hoe dan ook er allemaal gericht op zijn om de elite die de duivel weer aanbidt en dient aan de macht te houden. En om jou en mij het leven nog meer moeilijk te maken en ons te dwingen in een digitale slavernij. Te dwingen in een onderdrukkingssysteem. Vandaag nog heb ik iemand gesproken, die werd gewoon bijna gewoon aangereden door de politie. En hij zegt, ja, dat is intimidatie, uitlokking. Nou, zo gebeuren er heel veel dingen, waardoor je toch gaat denken van, wat is er gaande? Ik krijg heel veel berichten binnen, wekelijks. Over tegenwerkingen van mensen die bezig zijn met het verzet. En ik maak het zelf ook mee en ik publiceer ook niet alles. Omdat het natuurlijk ook je privé aangaat en ik wil ook nog wel een beetje een privéleven hebben. Maar ik vond het nodig, mensen, en ik kan hier nog uren over doorpraten en dat kan ik beter doen misschien in een andere setting als ik ook wat meer uitgerust ben, om toch even hier te gaan staan en mijn eigen Bilderberg-conferentie te houden, mijn eigen praatje te houden over dit, deze schimmige praktijken. We weten allemaal wat Prins Bernhard op zijn kerfstok heeft als het gaat om jongere meisjes. Rond de huis van Nunspeet bleek hij vaste gast te zijn. We hebben beelden gezien van meisjes verkleed als panda's. Die naast hem stonden half huilend, die er doodongelukkig uitzagen. Terwijl als jij een verkleedpartijtje doet als kind, word je daar blij van. Nou, hun waren doodongelukkig. Panda, ook een symbool van kindermisbruik. Ja, dus je ziet het wat voor kunst ik net heb laten zien. We zijn hier bij het Hilton Hotel. We zijn hier bij het Bilderberg Hotel. Er is nog een plek die mij ter oren is gekomen. Bellingcat, een hoax organisatie die keihard werkt voor de geheime diensten om hoax mogelijk te maken, leugens te creëren. Dus ja, zeg het maar. Mark Rutte en mevrouw Kaag. En ik weet niet of er nog meer uit Nederland aanwezig zijn. Ik hoor iets van 75 personen. Die zijn strafbaar bezig, want ze hebben het land al lang weggegeven. Eerst aan de Europese Unie, daarvoor al aan de Verenigde Naties en aan dit soort clubs, Bilderberg. Nederland wordt niet geregeerd door mensen die in Nederland wonen. En vandaag zei nog iemand tegen mij, Max, het is wel heel opvallend als je kijkt naar de woningen van deze politici van de Tweede Kamer. Sylvana Simons, Azar Khan, Jaïne 20 Eerdmans, Thierry Baudet, ze wonen heel riant. En ook
SP, ze zeggen dat ze tegen armoede zijn, ze zeggen dat ze voor de mensen in nood zijn. Maar wat is hun belang om een revolutie uit te roepen als ze zelf in een luxe leven leiden? Het moet van de mensen komen zoals ik, die geen luxe hebben, die heel veel pijn hebben doorstaan door de GGZ, door jeugdtrauma's. Het moet vanuit de gewone mensen komen. Het gaat niet komen vanuit Poetin of Donald Trump. Het moet van jou en mij komen. En is het niet morgen, dan is het wel dinsdag. Is het maandag in Heerlen, waar we weer voor de jeugdzorg daar staan. Zondag weet ik nog niet precies wat we allemaal gaan doen. In ieder geval naar het Museumplein ben ik uitgenodigd voor een bijeenkomst. Weet je, ik schreeuw het uit. En op TikTok, maar dan zie ik op straat in Amsterdam hoeveel mensen hier nog gewoon in rijkdom leven. Bootjes hebben, dure auto's. Dan kijk ik online hoeveel mensen lopen te pochen met hun rijkdom. Nou, dit is wel heel lief. Er komt hier een kat mij aaien. Dus zo zie je maar dat je weer bevestigd wordt. Dat een kat gewoon die je niet kent, komt hier naar mij toe. En daar word je toch blij van, mensen. Dat God je dus ook engelen stuurt. Soms in menselijke gedaante en nu in deze gedaante van een kat. Ja, daar word je toch heel blij van. Dat is ook misschien een mooie afsluiting, maar... Ja, het dierenrijk is vaak nog veel troostender en veel liefdevoller dan de mensen. Maar er zijn ook heel veel goede mensen gelukkig. En daar heb ik ook volste vertrouwen in dat die ook meewerken aan een parallele samenleving en aan een revolutie. In Nederland en in het buitenland. Ik heb zelf ook 3 huisdieren bij mijn ouders. En ja, het is gewoon altijd genieten als je die diertjes om je heen hebt. En hoe lief ze zijn en speels. Maar... Morgen zijn we weer in Den Haag. Het wordt een drukke dagen, de komende dagen. Veel op de planning. En ik vind het stuitend. Ik vind het absurd. Dat zoveel jaren al de Bilderberg functioneert. En nu is het Weffen nog eens overduidelijk bijgekomen. Met dictatuur. Extreme dictatuur. Extreme misleiding. Extreme genocidiale plannen. Massamoord. Mensen... Be strong en laat deze Bilderberg tot de grond neerdalen en alle misdadigers, burgerarrest, tribunaal. That's it, that's the way.